In 2011 jouwt de gemeente Achterkarspelen aan dat ze de onderhoudskosten van het 38 jaar oude zwembad net langer opbrengen kunnen. De koepen dreigen dicht te gaan, maar daar steken de borgers een stokje voor. Van 1 januari zo is het bad in handen van de stichting Behoud de Koepen. Die krijgt nog gewoon 2018 al hier €168.000 subsidie van de gemeente. Nevens manager Hendrika Bergsma is het heel wichtig dat er in Boetenpost zwommen worden kan. Super belangrijk. We hebben te maken met mensen die sociaal willen, met elkaar willen omspelen. We hebben mensen die te maken krijgen met het leren zwemmen. En met name jonge kinderen natuurlijk, waar we toch een regiorol in vervullen. Een regio-brede rol in vervullen. En we laten gewoon een heleboel kwaliteit zien. Ik de meesten uit de omjouwing vinden het mooi dat het zwembad Iepenbelen is. Nou, dat is Boetenkijf heel belangrijk, zowel voor de ouderen als voor de jeugd. Want wij moeten onze jeugd bijvoorbeeld het zwemmen leren. Dat kan dan moeilijk bij Blauwverlaat in het kanaal. Voor u is heel belangrijk. Ja, het is een moment voor die zwaan. Lekker zwemmen met z'n twaan. Dus dat is voor u belangrijk. Het is lekker dichtbij voor u. Dus het is nog te dwang. Noors moet we veel voller via de fort. De stichting had likwijls maar een behind budget dat alles van betalen worden moet. Ze krijgen de badmasters alle vergoeding voor haar werk, maar met oorwerk om de kassa in de kantine of de tuin terug vrijwilligers dienen worden. Nou, op dit moment hebben we 7 op een lijst die op dit moment ingewerkt worden. En dat is ook handig om te doen en niet al 100 gelijk je accommodatie in te laten stromen. Nou, ik doe eigenlijk wel een oproep ook aan de vrijwilligers. Meld je aan bij de koepen, ga met mij in gesprek. Kijk wat je leuk vindt en kom in het team, zeg maar. De koepen had nog zeker 50 vrijwilligers nodig.